De dag was om, de heide lag verlaten. De herder liet zijn schapen huis toe gaan. Hij bracht ze veilig naar de oude schaapskooi. Dag in dag uit had hij dat zo gedaan. Want morgen zou een jonge herder komen, een ander die zijn plaats innam voortaan. Men had de oude Job niet verder nodig. Waar moest hij heen? Maar daar dacht niemand aan. Al zoveel jaren was hij een trouwe herder, maar hij werd oud en daarom moest hij gaan. De andere morgen bleef de hei verlaten. De jongen